hier ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Omdat het de smurfste dag van het jaar is, moet het wel iets smurfigs zijn. We moeten een parade houden. Ik haat parades. Oh, laten we vuurwerk smurfen. Ik haat vuurwerk. Of een bal met een groot orkest en zo. Ik haat en zo. Geen vuurwerk, geen parade, geen bal. Wat wil je dan op smurfdag? Ik haat smurfdag. Eén ding moet ik toegeven, die mopper mag dan wel eens nors zijn, maar heeft werkelijk een hart van steen. Ik weet het. Laten we een grote cake smurfen. Dat ik daar zelf niet aan dacht. En wat meel? Hier het melk. Pas op, hier komt de honing. Eens kijken, meel. Melk. En Klungel brengt de honing. O jee, we hebben vast geen eieren meer. Kijk goed, Azrael. Mijn nieuwste staaltje tovergenie. Een magisch ei. Ik laat het hier even afkoelen en dan hoef ik mijn toverij maar één keer een tikje te geven. En dan gebeurt alles wat ik zeg of wil. Stel je eens voor, Azrael, dat ik allemaal kan uithalen met die stomzinnige smurfen. Gargamel, bolle gijs honger. O, grote slechtheid. Vlug, Azrael, in het toilet. Bolle Gijs heeft honger. Bolle Gijs doet snoepjes. Ja. Ik dol op ei. Te heet. Eet later. Oh nee! Hij heeft mijn toverei. Azrael, we moeten dat ei terug hebben. Morgen ga je stukje doen, dan eet hij. Ik hoor hem, Azrael. Vlug, kom mee. Die grote oen is te stom om me. Nee! Waarom jij pakt mij? Azrael, laat hem ophouden. Doe wat. Het ei, kijk uit, Azrael. Azrael. Hij gaat er vandoor. Een ei te smurfen. En grote smurf zegt dat we geen cake kunnen bakken zonder ei. Er moet hier toch ergens een ei te vinden zijn. Grote smurf zegt. Wat is dat? Dat is waarschijnlijk een ei! Jongen, wat een ei zeg. Met zo'n ei maak je de smurfste cake zeg. Ik haat eieren. Waar mijn ei? Bolle Gijs wil ei. Oh, dan heb je Bolle Gijs. Oh, hij is zo groot en hij maakt me zo bang. Kom op, deze kant op. Bolle Gijs wil ei. Smurf, staan hem bij. Hij komt eraan. Bolle Gijs honger wil ei. Hij is weg. Nou, Azrael!
Gargamel! Gargamel? Dat ei moet hier ergens in de buurt zijn, Azrael. Waar, bolligeis eitje? Ik wil mijn ei! Laten we maken dat we hier wegkomen! Zijn ze bij mij? Ja, laten we dat ei naar het dorp smurfen. Oh, ik ben bang dat die gemene Gargamel en bolligeis terugkomen. Ik wou dat we al in het dorp waren. Waar komen jullie vandaan? Zeg, nou, ja, Nou, al terug? Alle smurfen, waar hebben jullie dat ei gevonden? Ik weet het ook niet. Het kwam van een heuvel afrollen en toen zei Smurf in... Stilte! We moeten een cake bakken. Smurf met een lepel. Hier, grote Smurf. Dat is een hard ei. Wat is dat eigenlijk voor een ei? Laat mij het breken, grote Smurf. Ik breek het, of ik ben een grote smurfvorst. Help! Ik ben een grote smurfvorst. Goedige zei iets, raakt dit ei, en toen? Dat is het. Dit ei is een toverei. Het is een toverei. Ik wil hem proberen. Ik eerst. Ik hou niet van tovereieren. Ik was eerst. Ja, laat mij nou even eerst. Ik wou dat ik rijk was. Dat ik roze was met blauwe bloemen. Ik wil een groot vat met sarsaparilla. Ik wou dat ik de beste trompetter van de wereld was. Maak me precies als grote smurf. Ik wil ook grote smurf zijn. Nee, maak mij grote smurf. Ik ben smurfer. Alle smurfen, dit moet nu afgelopen zijn. Dat is niet eerlijk. Ik was grote smurf voordat jij het was. Nee, niet waar. Ik ben de smurfste. Ik ben grote smurf. Wat nou? Als jullie mij zijn, ben ik zeker een aap. Nou ben ik luilak. Jij hoeft niet. Jij bent een smurf met een gezicht van een duivel. Oh nee, kijk, mijn mooie gezicht. Jij bent een smurf met reuze oren en een lange staart en overal haar. Dit is ook wat mooi, zeg. Dat toverei verandert al mijn smurven in monsters en niemand luistert meer naar me. Hier moet een eind aan komen voordat we allemaal apen worden. Laten we het ei verstoppen, dan mogen we om de beurt onze wensen smurfen. Ja, we vertellen het aan niemand. Het is weg, maar er is wel een andere manier om dit aan te pakken. Oh, dag grote smurf en grote smurf en jij ook, grote smurf. Wat doe je nou weer, klungel? Hé, jij bent de grootste smurfste oen in de hele wereld. Wat gebeurt er met me? Jee, ren voor je smurfen! Maar wat is er aan de hand, Smurfin? Waarom ben je opeens zo klein? Grote Smurf! Grote Smurf! Antidosis, ik moet hier toch ergens in staan? Grote Smurf! Oh nee, je bent geen grote Smurf. Wat moet je hier eigenlijk? Ah, niemand mag hier binnenkomen van grote Smurf. Nou maak dat je wegkomt. Vooruit, eruit, eruit! Eruit, jij! Eruit! Bollegijs en eitje. Bollegijs zijn heel blij als smurfen brengen ei terug. Kom van die kast af, stom aapje. Grote smurf kan door elk ogenblik terugkomen. You know what, smurf wordt er sap erbij. Wacht maar, als grote smurf dit ziet. Oh, grote smurf, ik dacht... Vlug, Smurfin. We moeten dat toverei vinden voordat het nog meer schade aanricht. Oh!
Jij moet hier ergens in de buurt zijn, Azrael. Oh, laat maar, Azrael. Ik heb het gevonden. Dag, grote Smurf. Grote Smurf. Smurf, wat weet je vandaag, hè, grote Smurf? Zo, en waar is dat toverei? Grote Smurf, komt u maar daar, even mee. Dan zal ik het wel laten zien. We zullen het je laten zien. Azrael, dit is mijn toverei. Ik heb het. Nou kan ik die walgelijke kleine Smurf uit de weg ruimen voor eens en voor altijd, ja. Wat zullen we het eerst bestellen, Azrael? Een paar smurfen op een zilveren blaad? Graag twee smurfen op een zilveren blaad. Wat nou? Ik heb smurfen besteld en niet van die magere... Wie is hier mager? Wie is hier wug? Toverij, breng mij een dikke... Nee. De dikste, de grootste smurf die er bestaat. Zou een smurf mij kunnen vertellen wat er gebeurt? Wauw, maak dat je wegkomt. Grote smurf, ik zou het leuk vinden als... Geen woord meer, klungel. Toverij, ik wil dat alles weer wordt zoals het was. Nou, na alles wat ik vandaag gezien heb, is er nog maar één toverwens te doen. Jongen, er wordt wat afgetoverd. Omdat jullie zo egoïstisch, zo dom en zo onsmurfelijk geweest zijn, wil ik dat dit toverei nou verdwijnt en dat het nooit en te nimmer meer terugsmurft. Nou, ik ben blij dat het voorbij is. Cake of geen cake, deze smurfdag zal ik nooit vergeten. Kijk eens wat ik gevonden heb. Nou, is dat smurf of niet? Ja. Oh, nee. Duppie, nou kunnen we nog meer wensen doen. Weer een toversmakelijk ei. Ik ben het eerst en ik wil... Ik heb jullie mooi te pakken, hè?